Goeiedag iedereen te Kloosterzande. Dus van Kloosterzande is het ook maar slechts 10 kilometer naar Hulst. Zal ik nu de fietsroute tonen? En dus Walsoorden 3, dus voor de Westerschelde, is het ook wel redelijk dichtbij. Dus nu volgt de fietsroute naar Hulst via het vertrekpunt hier van Kloosterzande. Ja, Kloosterzande is ook al wat veranderd. Kijk, hier heb je bijvoorbeeld, dat is ook recent, deze nieuwe huizen. Compacte woningen. Dat is ook wel redelijk snel gebouwd geweest hier. Het zou natuurlijk ook wel interessant zijn moest er in de gemeente Hulst, dus Hulststad daar rond, ook nieuwe woningen komen van dergelijke type. Dus nog dichter bij de Belgische grens natuurlijk, hier bij ook 10 kilometer afstand. Dat valt natuurlijk ook wel mee. Dus mooi, deze nieuwe woonwijk.
Hier heb je een bijzonder breed fietspad. Dat is ook een locatie dat ik hier in veel praktisch nooit kom. Ik ben al lang niet meer geweest langs deze route hier. Dus het systeem hier van brede fietspaden en een smalle rijbaan heeft in feite wel het voordeel dat de voertuigen dan wel moeten remmen van beide richtingen. Nee, wat ik zeg, het is wel een bijzonder brede fietspad hier. Hulst 7. Hier kom ik aan Kuitaert.
Ik kom hier rechtstreeks aan te Terholen. Met de auto kan je natuurlijk verder via de N290 aan de rechterkant.
Dus hier de aansluiting met de N290. Met de wagen heb je direct de aansluiting uit Kloosterzande dan. Dezelfde route met de fiets en dan feitelijk ja, ervoor kan je dus hier rechtstreeks naar Hulst of verder naar de Belgische grens. Welkom in Hulst. Hier op de Tivoliweg ook terug het systeem van die brede fietspaden, smalle rijstrook.
gaat hier ongelooflijk snel vooruit. Hè. Dus het nieuwe appartementsblok aan de Bierkaai. Dus ook een pracht van een locatie. Zo gaan door via het centrum naar de Gentsestraat. Natuurlijk ook markt op maandag en donderdag. Wauw, de Gentsestraat is hier mooi versierd. Ja, momenteel is het wel wat bewolkt weer, maar zeker interessant om nog even langs te komen om een video te maken hier.